Hallo allemaal. Vandaag gaan we een kaart maken met de Darkroom Door Pretty Poppy stempel. Ik gebruik hiervoor de Spectrum Noir Aquamarkers. Ik heb Aquamarkers gebruikt uit de set Primary. Hiervoor gebruiken we de Yellow, de Gold, de Orange, de Crimson en de Aquamarine voor de achtergrond. Verder hebben we nodig een Jelly Roll. Dit is de Clear Star. Dat houdt in dat hij helder is en toch een mooie glitter aanbrengt op plaatsen waar je de ondergrondkleur nog wel wilt zien. Verder heb ik gebruikt de Distress Microglaze van Ranger, Stasson, een distress tool, een spuitflesje met water, gewoon een beetje water, een gewoon penseeltje en om de kaart in elkaar te plakken de dubbelzijdige tape en Aureli High Quality Tacky Glue. Hoe gaan we nu beginnen? Je mount de stempel op een acrylblok en deze ga je vervolgens goed beinkten met de zwarte stasson. Zorg dat je stempel echt in en in beinkt is, want juist de watercolor cardstock waar we op gaan stempelen is al wat lastiger omdat het een wat grovere structuur heeft om op te stempelen. Dus je moet zorgen dat je goed veel inkt op je stempel hebt. En dat alle plekken beinkt zijn. Je kunt maar beter een paar keer extra eroverheen gaan als een keer te weinig. Nou, dan gaan we de stempel op ons kaartje stempelen. En die duwen we heel goed aan. De stempel staat netjes op de watercolor cardstock. Vervolgens beginnen we met het inkleuren van de poppies. Ik zet jullie even iets dichterbij zodat je iets beter kunt zien. Ik begin met de yellow. En zorg dat je ook je waterpenseel en het water bij de hand heb staan. Ik begin met het kroontje van de eerste poppy. Die ga ik met het yellow inkleuren. Dan pak ik mijn penseel, doop hem in het water en ga van het midden uit naar de buitenkanten van de bladeren de inkt vervagen. Je ziet dat het heel mooi en snel uit te werken is. Dat vind ik ook zo mooi van deze aquamarkers. Ze zijn makkelijk te gebruiken en je kunt er echt alle kleurtinten mee krijgen. Dan vervolgens ga ik met de gold nog een keer het kroontje inkleuren. Dan wordt hij iets donkerder. En ook een wat naar buiten werken op de wat donkere plaats. Vaak zie je dat al wel aan waar de stempel wat donkerder is gestempeld. Daar kun je dan makkelijk overheen gaan. Ook nu pak ik weer snel water en ga dit uit laten vloeien.
En zo kun je bloem net inkleuren zoals je zelf wenst. Je ziet nu al wel dat er een mooie kleurschakering is ontstaan, een beetje licht en donker, waardoor je ook wat diepte in je afbeelding krijgt. Zo gaan we de twee kleine bloemen inkleuren met geel. Ik weet dat geel niet echt een papaverkleur is, maar goed. Ik vond het bij deze kat wel leuk. Nu heb ik die kleine alleen nog maar met het lichte gedaan. En is die toch al best heel leuk. Ook hiervan ga ik het kroontje nog weer met de gold bijwerken. En een paar donkere lijntjes. Een beetje water met penseel erop. En zo zie je dat met twee dezelfde kleuren die je gebruikt hebt, toch een andere kleur van bloem kunt creëren. De grotere middelmaatbloem is iets donkerder geworden dan de lichte bloem, de kleine bloem. De grote bloem, daar begin ik met een goudkleur aan de binnenkant van de kroontjes. En ook dat werken we weer uit met een waterpenseel naar de buitenkanten van de bladeren. Nu pak ik de oranje en daarmee ga ik nogmaals het kroontje bewerken. En net als we het net deden bij de kleinere bloemen, ook weer iets de donkere lijnen van de bloem pak je dan, waardoor je straks wat meer diepte ziet. En we beginnen weer. Vanuit het midden met een waterpenseel naar de buitenkant van de blaadjes te werken. Net zo ver als dat jij leuk vindt. Het mooie van deze aquamarkers is ook dat ze heel mooi mengen met elkaar, de kleuren. En dit is zoals het er nu uitziet. Als je tevreden bent, dan laat je het zo. Als je denkt van nou, ik wil nog iets bijwerken, dan kan altijd nog. Je pakt gewoon weer je waterpenseel, doopt er nog even in het water. Dan gaat er nog een keer weer overheen. Let wel, deze techniek is alleen goed te doen op echt aquarelpapier. Dus zoals het Crafters Companion watercolorpapier. Want dit kan goed tegen vocht en water. Ik pak nu nog de Crimson Red. Daarmee ga ik dit kroontje nog iets donkerder maken. Nog iets meer verloop en kleur kunt zien. Dat doe ik zelf bij de kroontjes van de andere bloemen. Dat doe ik met oranje. En ook dat
laat ik dan weer mengen met de onderliggende kleur. Eerst laat het oranje heel helder, heel fel. Zo gauw als je het gaat mengen en met water, met de onderkleur, wordt het zachter en is het een kleurschakering. Nou, ik ben zo best tevreden. Nu komt het leukste, want de achtergrond is natuurlijk nog niet ingekleurd. En dat gaan we ook nog doen. Alleen je wilt natuurlijk niet dat je bloemen een kleurtje extra eroverheen krijgen, want die heb je net zo mooi ingekleurd. Wat kun je hier aan doen? Daarvoor bestaat de Distress Microglaze van Ranger. Dit is een soort wax in een potje. Je kunt het gewoon met je vingers opbrengen. Je haalt er gewoon een heel klein beetje op je vingertip uit en je smeert het over de bloem heen. Nou zijn deze nog niet helemaal droog, dus ik ga er even met de heat-tool overheen. Zo gaat het wel goed. Nu pak ik een klein beetje microglaze. Je ziet wel, ik heb echt maar heel weinig aan mijn vingertip. En dat breng ik aan op de bloemen. Op elk blaadje zorg je dat er een heel klein licht laagje microglaze aangebracht wordt. Doordat het straks vettig is en we de achtergrond weer met een watersubstantie, waterige inkt, gaan bewerken, neemt dat vet geen water op, waardoor dus je bloemen de kleur houden zoals je net ingekleurd hebt. Dit kun je natuurlijk ook gebruiken voor gedeeltes die je bij wijze van spreken een keer wit zou willen houden op een andere kaart met andere technieken. Maar juist voor iets wat je al gekleurd hebt en je wilt het toch beschermen tegen een waterlaag. Of als je eens een keer een achtergrond, een sprayen wilt met water, waardoor je een beetje die vlekken krijgt. Ook dan kun je dan zeggen van ik wil mijn image, wat dan het belangrijkste is, beschermen tegen die spetters. En dan doe je er ook een beetje microglaze op. Nou, volgens mij zijn ze nu wel helemaal beschermd. Potje weer dicht. Hoe gaan we de achtergrond doen? Hiervoor neem ik de twee markers Yellow en Aquamarine. Daarmee zet ik wat aan op de craft sheet. Gewoon kleine friemeltjes. En daartussenin doe ik wat blauw. En hier overheen spray ik een beetje water met een sprayflesje. Dat is best wel royaal. En dan leg ik mijn kaart met de afbeelding in het water met de inkt. En ik ga een beetje draaien. En deppen. Nu zie je dat de achtergrond gekleurd is, het is nog mooi nat. En je ziet ook dat er af en toe wat druppeltjes wel op de was zitten, maar die kun je er heel makkelijk even afdeppen. Waardoor je bloemen dus de kleur behouden die je wilt. Even de ondergrond en de craft sheet weer droog maken. Dan gaan we de kaart weer drogen, ook weer met de heat tool. Het leuke is dat doordat je je kaart verhit hebt met de heat tool, is ook het waslaagje eigenlijk verdampt. En je zie je dus niks meer van terug. En daardoor ben je ook gelijk je glanslaagje van de bloemen kwijt. Dus dit is echt een heel leuk en makkelijk spulletje, dit Distress Microglaze. Nou, nu gaan we de kaart verder afwerken. Natuurlijk moeten we hem even op maat maken.
wat ik altijd wel heel leuk vind om te doen, is om er een distressrandje langs te maken. Dit doe je met een distress tool of met een mesje, maar dit werkt wel heel handig. Er zitten allemaal scherpe mesjes in die openingetjes. En dit haal je zo langs je kaars, waardoor je een gerafeld randje krijgt. En de rest kan geplakt worden op een stukje mat. In dit geval geel, dat zo mooi bij de bloemen past. En daarna gaan we hem op een blauwe kaart zetten. Ik zal hem jullie zo laten zien als hij klaar is. Ik zal je niet vermoeien met het opplakken van de kaart. En dit is uiteindelijk de kaart. Je kunt natuurlijk altijd nog een leuke tekst of iets dergelijks erop zetten met door middel van een randje. Zoals ik bij deze kaart heb gedaan. Maar dat kun je altijd later nog doen, omdat je soms niet weet naar welke en voor welke gelegenheid je een kaart hebt gemaakt. Dus deze hou ik even clean en deze kan naar iemand toe die ik wil bedanken.